What up peeps? Influenza, TheSneakerLeaker. Een hele goede dag. Natuurlijk een good afternoon en een buenas noches. Hangt er vanaf wanneer je deze filmpje aan het kijken bent. Maar welkom bij het kanaal en welkom bij een gloednieuwe Weekly Windup waar we de hyped, limited, exclusieve sneakers van de komende week even gaan checken. En natuurlijk een kleine recapje van wat vorige week is gebeurd. En ik heb weer een paar sneakers voor jullie. Ietsjes meer dan vorige week, maar het is niet echt al te veel meer. Maar we hebben wel een paar. One of the two is interesting, the other one vind ik ietsjes minder. But I might change my mind hoe ik het aan jullie uitleg. Maar I can't guarantee anything. Maar let's get right into it, want we zijn weer op week 14, 14, 14. So let's get into it. The weekly wind-up, van wat ik net heb gezegd, 14, 14, 14. Let's gizzy, gizzy, gizzy. De Women's Air Jordan 3 Lucky Green moet deze week uitkomen. En ergens krijg ik het gevoel dat deze sneaker al een keer uit is gekomen. Als het goed is, is dat niet het geval. This is the first time that this colorway is coming out like this. We hebben natuurlijk wel Jordan 2's gehad, Lucky Green. Jordan 1's, Lucky Green. So it can be a little confusing with all these green accents on these silhouettes. Dat we denken van, wacht even, didn't this sneaker come out once before? Maar als het goed is, this is the first time that the Lucky Green is coming out in the Jordan 3 for women's. Tot nu toe komt het maar tot een 44,5. So size 47,5 gang of size 13 gang gaat hem sowieso niet worden. Wij hebben gezien wat die Jordan 3 White Cement Reimagined heeft gedaan. De elephant print op die was niet consistent. En het is jammer, because the White Cement was really a coveted colorway voor dus die Jordan 3. Het is wel een beetje jammer dat de quality control daar gewoon bagger was. Nou, ik krijg wel het gevoel dat bij deze sneaker gaat die elephant print meer de richting en more consistent. Dus minder verschillen tussen links en rechts en zo. En voor de rest, je ziet het is een white upper. De midsole is wel verouderd, dus het is wel meer dat off-white midsole. En dan zie je ook dat je echt subtle hits hebt van die Lucky Green op deze sneaker. We hebben grijze Jumpman Air on the back of the heel. Dus geen Nike Air, because it was not an original colorway that Jordan wore. Ik ga ervan uit dat de leather quality op deze Jordan 3 is gewoon daar, because leather quality is meestal niet de issue bij een Jordan 3, maar die elephant print. I mean, sorry dat ik die Jordan 3 White Cement Reimagined weer aankaart, maar die elephant print daar was echt bagger. I mean, again, if you got a good pair, lucky you, maar hey, see what I did there, lucky you? Nah, er zit geen green in. Maar anyways, lucky you if you got a good pair of the Jordan 3 White Cement Reimagined. But a lot of people, I mean, gooi het in the comment section. If you got the Jordan 3 White Cement, is it good quality? Is the elephant print consistent left and right? Of is het een wereld van verschil dat ik denk van, why? Waarom ga ik moeite doen om zo'n coveted colorway van een sneaker te halen als de quality control van Nike gewoon bagger is? So let's hope that this Lucky Green for women's niet zo bagger is als de reimagined White Cement Jordan 3. Van de Jordan 3 Lucky Greens gaan we verder met de Jordan 1 High Multicolor die ook deze week uit moet komen. Nou, ik zeg het jullie heel eerlijk, I don't know what to think about this Jordan 1. Het is een color gradient van licht naar donker, soort van pinkish naar blauwish, that the color gradient goes through the sneaker. De overlays van de sneaker zijn van canvas. De toebox en de side panel zijn gewoon wit leer, dus ik neem aan dat het gewoon smooth leather is. Voor de rest, je ziet het is een zwarte swoosh. Je hebt ook nog die zwarte Wings logo on the top part of the heel. En voor de rest is het gewoon een Jordan 1. Nou,
I don't know why they put this colorway, of it's a random colorway. Ik heb wel een beetje onderzoek gedaan, because I do remember een bepaalde poster met deze soort van color gradient in de poster. Of was het een basketball card, of the cover of a video of zo. I don't really remember what it was. Maar je ziet dat de sky heeft die color gradient, soort van roze naar een donkerblauw paars. Hè? What you usually have either in the morning or in the afternoon when the sun goes down. Dat is wat ik zie, dat is aangekaart in dus die foto. Waardoor ze dat dus misschien in die schoen hebben verwerkt. Because de colors komen echt wel overeen. If that was the story, dan zou ik zeggen, hey, I see you Jordan, I see what you did there. Dope! Je gooit nog een beetje nostalgie voor de mensen die weten over die reclames en those posters en have seen de video's en dat soort dingen. Dan zie je die color gradient weer terug in deze Jordan 1. Maar bij de description, I don't see that. Maar that was the association that I made when I saw this Jordan 1 met de color gradient die op deze Jordan 1 is. Nou, vind ik die canvas dope? Nee, dat doet me niet zoveel. Vind ik die color gradient van een soort van roze naar paars-blauwerig-achtig? Doet me niet zoveel. Let's say we get like that poster with the sneaker. Of dat de wrapping paper die poster is. I mean, dan hebben we een ander verhaal. En dat de box ook nog in die richting gaat. En dat ze daar een verhaal bij hebben aangesloten. Dan zeg ik, what? Let's go gewoon. Maar I'm just pulling stuff out of mid-air bijna. Want het is dat ik weet dat ik ooit die poster of die videocover heb gezien van deze afbeelding. Dat ik denk, hey, I can see the resemblance. Dan ga ik de description lezen op dus de sneaker app. En dan denk ik van, jullie hebben gewoon een bij elkaar geraapte zooitje gedaan. So you guys think that, hey, let's just throw random colors on it. Gooi even een random materiaal erop. En hey, they'll buy the Jordan 1 gewoon. I don't know about this one. I don't know about this one. Maar dus dat, pieps. Dat was de Weekly Windup van week 14, week 14, week 14. Laten we maar nu gelijk verder gaan met die SB Dunk die in week 13 was uitgekomen. Let's gizzy. De SB Dunk Low Fly Street Gardenia was verleden week uitgekomen. Ik vind hem een dope sneaker. De kwaliteit was dope, het verhaal met de bloemetjes en hoe die guy aan het skaten was en dat soort dingen. En de aroma en dat soort hele verhaal om dus die SB Dunk Low. Alleen ik heb gewoon een dikke L gekregen bij de release van deze sneaker. Jawel, ik had deze wel echt wel willen hebben, maar helaas, pindasaus weer voor mij. You can't have them all. Als we gaan kijken naar de resale van deze sneaker. Dus op een retail van €120 op het moment in een size 13 gang zit je tussen de €200 en de €250. So in the best case scenario, you can almost double up on the sneaker. Almost double up. Ik denk net niet die €120 extra die je dan erbij krijgt. And the worst case scenario, you're making 60, 70, €80 op de sneaker. Which is not bad. Het is ietsjes meer dan wat ik zou zeggen als lunch money. It's not bad. Maar de vraag is, what is it gonna do if you sit on it? If you throw it into the closet and you just leave it there for a year and a half. Wat gebeurt er dan? Dit is gewoon een grove inschatting. I mean, je kan het nooit weten. Maar met de kwaliteit en het verhaal van de sneaker, de kleuren en dat soort dingen. I mean, het is toch wel ietsjes anders dan je algemene SB Dunk Low. The potential that it has to make the 350, net geen €400. The potential is there. Maar are we gonna realize that potential? Dan moet ik het weer zeggen, net als hoe ik het elke keer zeg. Wij, de consumer, we moeten wel extra geld hebben om dus die premium te kunnen betalen voor deze resale sneakers. You have to make the decision van ja, €120 is die schoen voor retail. Ga ik er 300, 350, €400 voor betalen? Heb ik die extra money om voor zo'n luxury uit te geven?
Kijk, ik denk nog steeds, we moeten huur betalen, we moeten eten kopen, er moet benzine in de auto gezet worden, if you have a car, anders moet je voor openbaar vervoer betalen. These things are not cheap these days. So do we have that extra money dat we zeggen, ah joh, $350, $400 voor deze SB? Geen stress! I don't know. There's people that have it and there's probably people that don't. En vanuit daar moet je dan een beslissing maken van, oké, I got it for €120. Am I gonna get somebody dat over een jaar, 1,5 jaar, enough money heeft om te zeggen, wat? $350, $400? Geen probleem. Ik denk, we then have to have a good job. Er moet dan geen inflatie en dat soort dingen zijn. En dan kunnen we zeggen, wat? We have money to blow. En dan kunnen we al deze premium betalen voor de verschillende sneakers die wij willen hebben. En in dan dit geval is het dan de SB Dunk Low Fly StreetWear Gardenia. Maar a year from now is de vraag. Is it still gonna be that? Is it gonna go lower? Or is it gonna go higher? Kijk, I think it's gonna go higher. How high it's gonna go? Ja, dat is de vraag. I mean, maybe 350, 400. Maar how high it's actually gonna go, you're not gonna know. Maar door de kwaliteit en het verhaal, en aangezien I got a dikke L, zoveel van die sneaker was er ook weer niet, there is a good chance it might make the 350 or 400. Maar this is all speculation. Als je die schoen voor retail hebt kunnen krijgen, wear it. Enjoy it. Enjoy the quality. Enjoy het verhaal. And if you skate, skate with it. Geen stress. I mean, for €120 is allemaal geen probleem. Maar if you're trying to invest, or if you're trying to make a quick flip or a slow flip, or however you want to call it, I mean, the potential is there, but it still needs to get realized. En dat moet dan met de economie gebeuren. Of dat iemand gewoon, of dat mensen gewoon zeggen van, luister nou, wij hebben gewoon genoeg geld om al deze schoenen voor premium te kopen. Kan! Maar ik denk over het algemeen, we moeten wel even wachten als we die extra premium willen hebben. Maar het is nog steeds dope that if you're trying to resell this sneaker, I mean, the premium is already there. You can almost double up on it. Maar dus dat, peeps. Dat was de Weekly Windup van week 14, week 14, week 14 en natuurlijk de recapje van week 13, 13. Als jullie deze filmpje dope vonden, geef je die like. Als jullie vinden dat andere mensen dit soort informatie ook nog eens moeten weten, en vooral over die Jordan 3 with the elephant print that we're hoping is going to be better this time, gun je die share. Ik hoef jullie niet te vertellen wat jullie met het subscription button moeten doen. En YouTube doet volgens mij ook niet al te moeilijk met de algoritme van de subscription button. Maar die notification bell, als jullie die aanklikken, krijgen jullie elke keer weer te weten als ik weer een nieuwe filmpje drop. En ik neem aan, jullie weten al wat ik ga zeggen. Want ik zeg het every single time again. 1, 2, 3. Let's keep this culture going. Jullie weten zelf.